Iets naar achteren. Hey! En Marcel, wat ben je zo'n video nou? Oh, niks. Goedenavond. Hallo. Ik ben Marlene Marcelle. Ik ben uw gastvrouw voor vanavond. Dit is de 4e talkshow van Miss Dizzy. En hier in de Korf. Wie is eerder geweest? Ik. Ja? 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 En wat vonden jullie ervan? Als je het maar niet weer haalt. Nou, ja, ik ken. Ja, nee. Ja. Zo, vanavond hebben we heel veel op de lijst. Even kijken. Eerst krijgen we Miss Dizzy. Zij komt er zo aan. Zij is net overgekomen uit Parijs. Het vliegtuig had nog vertraging, dus vandaar dat het nog even ietsjes uitliep. Maar ik wil even Miss Dizzy introduceren. Miss Dizzy. Hallo, goedenavond allemaal. Oh, wat is het lekker druk zeg vanavond. En, hebben jullie het al een beetje naar je zin? Ja! Voel je een beetje relaxed? Dag liever. Gewoon uit. Dag lieverd. Heerlijk. Heb je het al een beetje naar je zin? Alsjeblieft. Ja? Maar voel je een beetje op je gemak hier? Ik voel me ook op mijn gemak. Ik zou hier zo lekker kunnen gaan liggen, lekker relaxed, weet je wel, maar dat zal ik niet doen. Want ja, ik sta hier voor mijn geld en jullie hebben voor ons betaald, dus we moeten er wat aan doen natuurlijk, hè? De show vanavond heet This is Delicious Talk Show. En wie goed oplet, die weet dat dat een afkorting is, DDT. En DDT, dat weten we allemaal, dat staat voor een vergif. Dus Miss Dizzy heeft ook een beetje DDT bij haar. Hè? Lieve moppenkindjes van me. Maar ik denk dat we maar onderhand moeten gaan beginnen met het eerste nummer. En ik zou willen vragen of jullie gewoon lekker allemaal mee willen doen. Het nummer heet Hello Dolly, maar voor vanavond maken we ervan Hello Daisy. Ja, nee hè. Ja, we maken er Daisy van. En als ik gewoon zo doe, dan wil ik jullie horen zingen Daisy. Doe ik. Denk je dat dat lukt? Ja, voor mij wel. Oké, dan gaan we beginnen. Hello, Daisy. Well, hello, Daisy. Je crois bien que tu appelles de la partie. Tu es si belle, Daisy. La plus belle, Daisy. Rien ne semble pourquoi tu existes dans la vie. La plus belle, Daisy. Rien ne semble pourquoi tu existes dans la vie. Et ma jolie Daisy, garçon de ma vie, Daisy. J'ai trouvé que pour moi c'était venir. Hello, Daisy. Yes, hello, Daisy. Je crois bien que tu appelles de la partie. Quand tu dansais, Daisy, j'ai pleuré, Daisy. Mais le ciel pour moi est bien bleu après la pluie. Il a compris que toi, tu m'aimais. Aujourd'hui, il est revenu dans mes bras. Et ma jolie Daisy, appelle de la partie. Daisy, c'est moi qui chante, qui danse, oh. C'est moi qui chante, qui danse, oh. C'est moi qui chante, qui danse aujourd'hui. Dat mensen ook wat moeten doen voor hun geld. Ja, helaas. Dus ik ga eventjes op zoek naar een paar aantrekkelijke mannen. Oh, heerlijk. Ben jij zo'n aantrekkelijke man?
je t'aime. Ah, merci beaucoup. Dan neem ik jou als eerste mee. Oh, dank u. Michelle? Michelle? De eerste kandidaat. Wil je hem eventjes mee naar achteren nemen? Je ne comprends pas. Ah, maar c'est trop bien, hein? Ah, oui. Oui, oui. Oui, oui, parapluie, trottoir. Welke kerels hier hebben zitten? Nou, zo te zien zijn er genoeg. Dacht ik zo eventjes. Ja, ze zijn voor het grijpen. Mag ik jou mee naar voren nemen? Denk je dat het lukt? Je mag ook mee met Madame Michel. En nu heb ik nog 1 derde kandidaat nodig. Zij vindt ze allemaal leuk. Of zij, sorry. Die met die blonde haren daar misschien? Is die leuk? Of vind je die leuk, daar in de hoek? Nou, die is ook wel leuk. Met het baardje. Het is echt een zeemanskapitein, vind je niet? Nou, ja, inderdaad. Ja, wel een type. Ja, nemen we die. En ik durf er lekker mee, gezellig. En terwijl Madame Michel ze heerlijk een relaxed massage aan zal bieden, ga ik u eventjes de volgende artiest aankondigen. En dat is niemand minder dan onze eigen Fabiola Vibrato. En hier is ze dan, Fabiola Vibrato. Je mag hem wel lekker weten, kom maar. Hoppa, hey! Jij had zo van die mooie blauwe ogen. En ik geloofde alles wat je zei. Ik wist niet dat die ogen mij belogen. Nu is mijn mooiste droom voor altijd voorbij. Ik had met jou mijn leven willen delen. Maar het was voor jou slechts eentje uit zoveel. Jij had zo van die mooie blauwe ogen. En alles wat je zei was huichelarij. Jij hebt me steeds met anderen bedrogen. En aan mijn oude dromen werd vernield. Waarom heb jij me al die tijd belogen? Terwijl je wist dat ik je van je hield. Oh nee, kom maar. Jij had zo van die mooie blauwe ogen. En ik geloofde alles wat je zei. Ik wist niet dat die ogen mij bedrogen. Nu is mijn mooiste droom voor altijd voorbij. Ik had met jou mijn leven willen delen. Maar het was voor jou slechts eentje uit
Dankjewel. Oh, wat kan jij zingen, meid? Dank u wel. Ik heb het goed heet. Ja. Nou, het volgende liedje, dat gaat over een probleem dat veel mensen hebben. Hij heeft het bijvoorbeeld. We hebben het allemaal. Hij heeft het zeker. Even kijken hoor. U heeft er geen last van, hè? Nee. Nee. En nou, zij heeft er ontzettend veel last van. Die daar, moet je kijken. Oh, Leontien, ja. Leontien. Dat is een gewichtsprobleem. Een gewichtsprobleem. De meesten hebben dat hier, schat. Moet je maar rondkijken. Je kan ze zo tellen. Nee, in ieder geval. 4. Het volgende liedje zullen jullie allemaal met een gewichtsprobleem even uitspreken, want ja, dat is toch iets ja, waar je steeds een beetje Wat zal ik zeggen? Ja, ik heb het ook last van hoor. Ik heb helemaal niks gesnoerd, dat maakt niet uit. Ik zeg het niet af naar beneden vandaag. Maar Miss Dizzy en Babette, die komen er ook nog bij. Voor de pokkendieet. De pokken? De pokken. Daar zijn ze hoor, de meisjes. Och, dankjewel schat. Wat ben je toch weer geweldig vanavond, hè kind? Zo. Zit alles goed? Ja, alles zit op zijn plaats daar nou, hè? Ja. Zwarte bal maar. Ja, maar grap hoor, kom maar. Kom maar. Goed zo. Ja. Je bent te vet, je wordt nog breder als je niet oplet. Je doet van alles zonder wat aan te doen. Het helpt geen zier, het kost alleen maar bloed. Het helpt je toch zo mateloos. Je eet nog meer, het is hopeloos. Want ik heb zo de pest, zij heeft zo de pest. Aan het pokkendieet, aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest, zij heeft zo de pest. Aan de pokkendieet, aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest, ja je hebt zo de pest. Aan de pokkendieet. Al wat je krijgt, appel voor de borst. En nooit geen vette fijn, het leven worst. Je hebt zo met jezelf te doen. Doe me geen zier, vind je zelf een hoen. Doe ook niet meer mee aan seks. Je hebt een echt dikkertjescomplex, maar ik heb zo de best. Zij heeft zo de pest. Aan de pokkendieet. Aan de pokkendieet. Ik heb zo de best. Zij heeft zo de pest. Aan de pokkendieet. Aan de pokkendieet. Ik heb zo de best, ja, ik heb zo de best. Aan de pokkendieet. Je wordt constant door de media bestookt. Dat je te veel eet en dat je te veel rookt. Dat is zo slecht voor je longen, leven uit. Er wordt gezegd dat je doodloopt dat. Het zuist door je hoofd, beet naar beet. Maar ik heb zo de pest aan het pokkendieet. Want ik heb zo de pest. Zij heeft zo de best. Aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest. Zij heeft zo de best. Aan het pokkendieet. Aan de pokkendieet. Ik heb zo de pest. Ja, zij heeft zo de best. Aan de pokkendieet. Ik wil me af. En meer en meer. Die mooi wil zijn. Heeft veel hartzin. Lijden en lijden. Afzien verdriet. Dit is geen leven. Dit wil ik niet. Ik kap ermee en ik win weer prijs. Niet alleen eten, maar ook in bed. Want ik heb zo de best. Zij heeft zo de best. Aan het pokkendieet. Aan de pokkendieet. Ik heb zo de pest. Zij
de best aan de bokken die die heeft. We hebben zo de best aan de bokken die die heeft. Veroniekje, Veroniekje zoekt een man. Veroniekje, Veroniekje krijgt nooit genoeg ervan. Veroniekje was een macht van amper 60 jaar, die oh zo graag getrouwd was zijn. De uitzet was al klaar. Ze kreeg een prijs en kapitein, maar die gaf de prijs uit Maarten, want die knuppelde ze fijn. Veroniekje, Veroniekje. En de tweede had een apotheek en guldens op de bank. Maar plotseling, de derde week, werd hij ontzettend blank. De pillen uit zijn winkel, die Veronique hem gaf, die maakte hem steeds bleker en zo lichtte hij het af. Veronique, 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 De derde. Maar de derde is er niet. Nee, het is niet de derde, de vierde. Dat is de vierde. Vlug jij. En de derde was een vliegenier die vloog met zijn machine 10.000 meter naar de boog en hij werd nooit meer gezien. Nu zit ze droef te benen, alom maar vliegenier. Maar wel 36 knappe vrienden liet hij na als souvenir. Veronique, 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 krijgt nooit genoeg ervan. Veronique, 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 krijgt nooit genoeg ervan. En dit is de vierde. De vierde, dat was een dronken loer. Hij had een bungalow ergens in Schil op Geul. De papieren whisky branderijn en zijn leven gaf het op. En toen Veronique alles had geërfd, toen nam ze er zelf een neutje op. Veronique, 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 met een man. Veronique, Veronique, krijgt nooit genoeg ervan. Veronique, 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 met een man. Veronique, Veronique, krijgt nooit genoeg ervan. Geld genoeg, een jacht en een bungalow. Maar ze is nu ook verslaafd geraakt aan mannen en het blow. Al zit hij onder kolengruis of onder wagensmeer. En hier op Frisse Stijn, rustig wel 80 of meer. Veronique, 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 man. Veronique, Veronique, krijgt ook genoeg ervan. Veronique, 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 man. Veronique, Veronique, krijgt nooit genoeg ervan. Dat moet niet zo heel moeilijk zijn. Het was wel 2,50 uur. Verklaard om aan de talkshow mee te doen. Dat zijn 3 mensen deze keer, dus we gaan echt fantastisch. Ik zou zeggen, voor de eerste gast, start de band. Al 30 jaar geprezen op zijn ongekend talent. Een graag geziene gast in een spot of bij een stand. Een echte Amsterdammer met een handje van goud. Hij brengt u zijn programma, het zij voor jong en het zij voor oud. Al is zijn flappeliedje nog een beetje van slag af. Zoals hij deze stad bezingt, is het koren en geen kaf. Presentator, zanger en acteur, bekend van radio en tv en theater, René Plemp. Dag René. Ik zou zeggen, neem plaats, want we doen alles in één. Jo is de lieve Jacqueline. Al geeft ze dat zelf niet toe, ze is hier graag gezien. Als Brabantse geboren, ze heeft steeds haar woordje klaar. Dat ze zich niet echt dicht gaat, dat vindt ze een groot bezwaar. Ze is idealiste, ecologisch verantwoord en milieubewust. En heeft centrales vol
energie, ze raakt niet uitgeblust. De charmante, zelfbewuste en strijdlustige Jacqueline van Oosterwijk. Geen plaats. Ja, ik kom zo bij u. U wordt zo meteen geholpen, hè? Are you being served? Ja hoor. 45 jaren en nog steeds een lekker ding. Als ketelbinkie ging hij varen, het was een ware happening. Geboren Amsterdammer, kent hij de wereld op zijn duimpie, maar hij kon het toch niet laten, stopte in zijn kont een pluimpje. Hij werd een striptease-danser in een Travo-cabaret, een leuke buurtbewoner met een heel groot tattoo-pakket. De eerste Hollandse Chippendale, beeldhouwer, schilder, zanger en tattoo-specialist. Dick Stoepoen. Ja, we hebben het weer voor elkaar. Mag je dat van mij hoor? Geen enkel probleem. Oh, gelukkig. Complimenten. Vanmorgen om 6 uur op. Ik moest om 9 uur in Groningen zijn. Ik heb om 10 uur die microfoon gepakt en die heb ik pas om 5 uur voor het eerst neergelegd. Het was een hectische show. Het had alles te maken met een groot programma wat een beetje aan elkaar moest worden gepraat. Maar heel veel tamtam eromheen voor wat betreft de verkoop van auto's. En dat is de algemene tijd denk ik, hè? Nou, dat is kinderprogramma. Dat is een groot show. Ongeveer een jaar of 2 daarmee bezig. Ja, dat is een programma voor de wat oudere ouderen. Aan de rust en tegelijk wil ik dat beeld nog niet kwijt. Wandelend langs de grachten van de stad. Het is nu 6 uur in de morgen, op zoek naar het geheim, om deze stad te laten zijn. Een oude krant verstoord verwaait, dat beeld van mijn gedachten. Want een mens denkt graag aan dingen die er niet meer zijn. En ik denk aan Amsterdam in mijn herinneringen. En vandaag met open ogen doet dat pijn. Maar tegelijk wil ik dat beeld nog niet kwijt. De eerste druppels kringen in de gracht. En ik verruil mijn plek met vele anderen. Op zoek naar het geheim. Om deze stad, mij Amsterdam, te laten zijn. Wandelend langs de grachten van de stad. Het is nu 6 uur in de morgen. Op zoek naar het geheim. Om deze stad te laten zijn. Wandelend langs de grachten van de stad. Het is nu 6 uur in de morgen. Op zoek naar het geheim. Om deze stad ook in Zuidoost te laten zijn. Vertel eens iets over Zeezicht, Jacqueline, want mensen weten niet precies wat Zeezicht is. Nee, Zeezicht hier in Amsterdam. We hebben het over Amsterdam denk ik vandaag. Het
gaat over zeezicht voor het opvanghuis voor zwerfjongeren vlak achter het Centraal Station. Dat ken ik heel goed. Midden in de tijdelijke tippelzone. Dat, Ja. dat is dus dicht. Officieel. Ja, een van de zwerfjongeren zit daar. Nee, ik niet hoor. Zwerf misschien, maar jongeren. Nee, ik zie het elke dag aan het spandoek hangen. Ja, het is officieel bezet. De bewoners zitten er. Ben je heel actief? Ben je ook een tijdje betaalde kracht geweest? Vervanger van zwangerschapsverlof? Ja. Ja. Wil je daar misschien nog iets over vertellen? Of? Ja, nou, wat wil je weten? Ik kan over Amnesty een heleboel vertellen. Wat? Vertellen wat Amnesty is, hoor ik. Amnesty Dat International. weten we wel. Nou, hier zit iemand die het niet weet, dus mag ik dat niet vertellen? Jij wist niet wat zeezicht was, zij weet niet. Ja, ik weet nog wat zeezicht was. Maar jij weet toch allemaal. Voor de verbetering van de mensenrechten in deze wereld. Er is ooit een universele verklaring voor de mensenrechten, voor de rechten van de mens geschreven. Die is door alle landen in de wereld ondertekend. Maar een heleboel regeringen houden zich daar niet aan. En Amnesty werkt dus om te zorgen dat de regeringen beter voor hun burgers zorgen en ze beter beschermen tegen dingen als martelingen, de doodstraf. In de gevangenis zitten omdat je je vrije mening uit, dat je een andere mening hebt dan de... Ik wist niet dat die man zoveel in huis had. Nee? Ik bedoel in huis had in figuurlijke zin natuurlijk. Dat bedoel ik. Uh-oh, krijgen we toch nog striptease hoor vanavond. Ja, daar gaat hij. Oh. Dus deze die heb ik zelf gemaakt. Dat is een jaar geleden. Oh. Vrouwen. Oh. Ja, dat heb ik niet zo gedaan. Heeft hij niet zelf gedaan, dan kon hij niet bij. Nee, dat lijkt me ook wel moeilijk, ja. Ik zit niet helemaal onder, maar ik tatoeëer liever de mensen onder. As a snowfly. Yes! On a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cried. But there's one thing that she don't need is another little hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The time is here. You're gonna be an angry young man someday. But take a look at you and me. Are we too blind to see? Do we silence our heads and look the other way? Will the world turn? Hungry little boy with a runny nose, waves in the street as the cold wind blows in the window. As if hunger burns, starts to roam the streets at night, and he learns how to steal and he learns how to fight in the ghetto. Then one night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun and steals a car, tries to run but he don't get far. And his mama cries. The crowd gathers round and the angry young man fights down in the street with a gun in his hand in the ghetto. As a young man died on a cold and gray Chicago morning, another little baby child is born in the ghetto. And his mama cried. Ja, dat wordt hem. Love me tender, love me true, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love
Geweldig. Ja, dat heb je al gewerkt aan het applaus. Mensen, dat is hartstikke enthousiast. Het is een gift van Les Sacrés-Sœurs, van de Heilige Zusters. En de Heilige Zusters hebben een paar schitterende gouden engelen ter beschikking gesteld. Voor onze gasten van vanavond. En ik dacht dat er ook nog bloemen waren van het huis. Maar die staan volgens mij ergens achter in de keuken. Ondertussen kan ik even wat reclame maken. Want u ziet de pruiken zoals ze allemaal gedaan zijn. Ze zijn schitterend gedaan. En dat heeft Madame Michel heeft het allemaal voor elkaar gekregen. En bij deze gelegenheid maak ik meteen even reclame voor de kapsalon van Madame Michel. En dat is kapsalon Jeroen en Michel. En die zit in de Voetboogstraat, dat is vlak bij de Munt, zijstraat van Heiligeweg, dus hierbij eventjes reclame gemaakt. Hij bestaat echt, dus niet dat u denkt van ik ga niet kijken, want die bestaat helemaal niet. Voor de toiletten, maar niet op boeken. Ja, we hebben een zeer sympathieke toiletjevrouw. Jullie houden wel rekening mee om allemaal een kwartje te storten in het donatiepotje voor onze toiletjevrouw. En een hartelijk applaus voor René Plek, Caroline van Oosterwijk en Dennis Stoepman. En ik zou zeggen, ga even genieten aan de bar, even een drankje halen. Loop niet weg, want we hebben een hele leuke show nog. Er komt nog een heleboel aan, een quiz en we hebben hele mooie nummers nog te brengen voor u. Dus ik zou zeggen, over een goed kwartiertje, kom lekker terug, dan beginnen we weer. But we travel along, sing a song, side by side. Don't know what's coming tomorrow. Maybe with trouble and sorrow. But we travel along, singing a song, side by side. Through all kinds of weather. What if the sky should fall? Just as long as we're together, it doesn't matter at all. Well, they all have their quarrels and parties. We'll be the same as we started, just traveling along, singing a song, side by side. See that sun in the morning, peeking over the hills. I bet you sure it always has, and it's always wrong. Well, that's how I feel about someone, and somebody feels about me. We're sharing love with each other, and that's the way it's gonna be. Oh, we ain't gonna have money. Maybe ragged and funny, but we travel, sing a song, side by side. Don't know what's coming tomorrow. Maybe trouble and sorrow, but we travel along, singing a song, side by side. Through all kinds of weather. Together, yeah, it doesn't matter at all. Well, they all have their problems and they have their we'll be the same as we just travel along, singing a song, side by side, side by side. Ja, het is een langer stukje dit. Komt-ie. Ik ben Giovanni en ik steel als de raven. Ben een diefwegger in de ogen der braven. Maar wat moet je nou als je niks hebt in deze wereld waar je steeds wordt genept?
brood op de plank. Moeder kon dat niet betalen. Mijn vader ging dood, ja dat kwam door de drank. Ik liep door de straten te dwalen. De bakker die keek niet, ik pikte een brood en heb dat mijn moeder gegeven. Het was wel gestolen, maar het smaakte ons goed. Zo zijn we in leven gebleven. Want ik ben jouw man en ik steel als een apen. Ik ben een diefwegger in de ogen der braven. Maar wat moet je nou als je niks hebt in deze wereld waar je steeds wordt genept? Ik ging in het klooster, ik bad en ik bad, maar zie, het mocht toch niet baten. Ik heb wat gestolen en ik zit ook nooit zonder de kaarten. En nu ben ik mijn tekst kwijt. Laat ik zitten in mijn tasje, ja. Makkelijk te stelen. De oudjes en rijken die zijn nu de klop. Met geld dat ze nu met mij delen. Allemaal! Want ik ben jouw money en ik steel als haven. Ik ben een boef in de ogen der braven. Maar wat moet je nou als je niks hebt in deze wereld waar je steeds wordt genept? Bye bye. Snonnen? Nonnen. Nonnen uit het klooster. Ja. Nou, die zijn kwalijk wordt. Schoonheid. Dat doen we straks allemaal wel. Zo. Ik moet heel even een praatje maken. Ik moet even iemand introduceren. Dit is ons cameraman. En tevens ook onze regisseur. Ik ga maar even staan, schat. Mensen willen je even zien. Kijk, even zo. Kijk, jullie kunnen elkaar filmen. Even kijken. Waar is dat nou? Waar is de sleutel? Ja. Oh, ik moet nog even doorgaan. Wat zou ik nou zeggen? En ik wil ook even een warm applaus horen voor Michael uit Nee. Michael heeft al ons geluid en vandaar dat jullie ons zo goed kan horen vanavond. En wil je wat zeggen tegen de mensen? Maar kom maar niet zoveel. Michael komt uit Nijmegen. Michael komt uit Nijmegen. Hij is ook vrij gezellig. Oh, ik zie een duim! Het kan. Nou, dit is mijn collega, Fabiola Vibrator. Ja, piept. Ik piep. Piepen jullie ook? Nee? Wat erg nou? Wat dankjewel, schat. Dat kan. Op zoek naar wat geluk kwam ik je tegen. Je droeg iets aan de vaart, lag wat gelegen. Ik was
Daar gaan we weer, kom maar. Alle meezingen. De nacht is nog zo lang, kom in de nacht. Dat ik jou weer gewend en kan verwarmen. Als ik je zie, dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met jou gelukkig zijn. De nacht is nog zo lang, kom ik eraan. Dat ik jou eens gewend en kan verwarmen. Als ik je zie, dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met jou gelukkig Vannacht wil ik met jou gelukkig zijn. Hartje! Fijne huigelaar, pak jij je koffer maar en verdwijn voorgoed uit mijn leven. Fijne huigelaar, ga alsjeblieft naar huis en vergeet niet mijn sleutel terug te geven. Op zoek naar geluk vond ik jou in die kroeg. Je hebt me die nacht zo bemind. Ik dacht, het is voorbij, al die nachten alleen. Ik heb nu weer een vent en een vriend. Het feest duurde kort, want al binnen de maand had jij weer niet mijn vriendin. Maar ik heb gedoord en ik hoor je eruit. Je komt er bij mij nooit meer in. Fijne huigelaar, pak jij je koffer maar en verdwijn voorgoed uit mijn leven. Fijne huigelaar, ga alsjeblieft naar huis en vergeet niet mijn sleutel terug te geven. Je speelt met gevoelens en lacht om verdriet. Je gaat steeds opnieuw weer op jacht. Je liefde en verdriet, elke weerloze vrouw. Je steelt als een dief